Grut feest in Kolm, want de buurtkamer bestaat 4-4 en daar binnen de bezoekers zo wies mij. Ik ben hier van het begin af aan, toen de buurtkamer hier begon te starten. Ja, wat vind je nou het leukste aan de buurtkamer? De organisatie, wat hier gedaan wordt zeg maar, voor de mensen. Wij hebben activiteiten en een koffieochtend. En praten natuurlijk. Ja, ik heb zelf altijd in sociaal-cultureel werk gezeten. Altijd van alles gedaan en altijd vrijwilligerswerk gedaan. Dus ik weet hoe belangrijk dat is. En ja, het is gewoon hartstikke leuk om samen met mensen wat te doen en bezig te zijn. Maar ze doen hier nog meer dan alleen koffie drinken hoor. Een keer de bingo of een keer wat knutselen of met kaartjes maken, van alles wat zeg maar. Jonken de vaste bezoekers wie er joet ek nije gezichten. Ik werk als vrijwilliger in het digitaalhuis en we hadden besloten om met al onze leerlingen van het moment die taalles hebben, om te komen kijken. En een kans voor de dames om eens kennis te maken met de buurtkamer. Ik hoop dat de buurtkamer langer mag bestaan als nou. Nou ja, ik zou zeggen op naar de 10 jaar hè.